ondernemersvakdagen in Venray. Tonen in actie tegen PSV. Het is vandaag 27 september. Dit is het PNMA-journaal. Aanstaande vrijdag is het laatste live concert van de Carillon Concertmaand september. Elke week speelden de beste bijaardiers afwisselende melodieën. Vrijdag verzorgen Rosemarie Seuntjens en Arie Abbenes samen het slotconcert. Deze leerlingen en leraar leveren een bijzondere prestatie met het concert voor 4 handen. Het publiek hoort onder meer werk van Händel en de ouverture uit de Barbier van Sevilla. Rosemarie Seuntjens is al jaren de vaste bijaardier van het Venrayse Carillon. Om 7 uur 's avonds begint het concert. Belangstellenden zijn welkom op het grasveld aan de voet van de Grote Kerk. In de evenementenhal zijn momenteel de ondernemersvakdagen in volle gang. Veel ondernemers uit de regio en verder buiten zijn op de beurs aanwezig met een stand. En daar gebeuren ook wel eens dingen die je niet direct verwacht. Bedrijven en ondernemers hebben vaak diverse redenen om met een stand aanwezig te zijn op de ondernemersvakdagen. Nou, omdat we bekendheid willen krijgen voor de formule van Cijfermeester. Nou, om te beginnen het promoten van het eigen bedrijf uiteraard. Nou, we willen wat activiteiten promoten, vooral de leasing. Ja, het is een belangrijke beurs om goed te kunnen netwerken en mensen te kunnen ontmoeten, om ze persoonlijk aan te kunnen spreken. Een stukje wind maken, zorgen dat de naamsbekendheid een stukje toe gaat nemen. En de bezoekers, die hebben daar hun eigen gedachten over. Uit nieuwsgierigheid. Gewoon geïnteresseerd kijken naar de bedrijven, hoe ze in de markt staan en wat wij doen. Vooral om te netwerken uiteraard. En dat lukt een beetje? Het is hartstikke leuke mensen, leuke omgeving, leuke standhouders. Dus ja, mijn doel is bereikt. En eventueel toch nog wat relaties en nieuwe connecties opdoen. Oké, met andere woorden, pennen verzamelen dus. Pennen verzamelen, dat is een van mijn grootste hobby's. U wilt eens zien welke Venrayse ondernemers hier allemaal zitten? Nou, lijkt me wel interessant, ja. Om te kijken wat hier allemaal te doen en te koop en alles wat leuk is. En iets leuks was er natuurlijk ook. Neem nou de Peter Winnefiets. De Peter Winnefiets? Wat een idee, je moet er maar opkomen. Op het idee dan. Het idee was eigenlijk alleraardigst ontstaan. Wij gingen 2 jaar geleden met een aantal vrienden hadden wij een fietskliniek. En die waren wij op uitnodiging van ondernemer Thijs Jenniskens hier uit Wansum. Die nam ons mee naar Zuid-Limburg. Een van de fietsers was Peter Winne natuurlijk. En bij toeval was het dat ik op mijn fietsje een oude Jan Jansen Peter trof. En tegen Peter zeiden we, ja Peter, ik ben verontschuldigd mezelf een beetje op een oude Jan Jansen. Want ik kon geen Peter Winne fiets kopen. Waarop Peter zei, ja, daar hebben we eigenlijk nog nooit over nagedacht. En toen is eigenlijk het idee geboren. Maar echt, degene die er echt handen aan heeft gegeven, dat is echt André Lucassen, ook ondernemer hier in Venray. En André is echt degene die samen met Peter Winne deze fiets tot het product heeft gebracht wat er nu staat. Uiteraard was Peter Winne zelf ook aanwezig om de fiets mee te onthullen. Maar waarin verschilt deze fiets nou van andere fietsen? Nou kijk, deze fiets heeft, als je naar de fiets kijkt, het is ook met een bepaald doel heeft Peter hem in de markt gezet. Peter gaat een aandeel van de omzet van deze fiets ook teruggeven aan Kika. Anderzijds heeft Peter ook in deze fiets een aantal eye-catchers in opgenomen. Onder andere zijn eigen gezicht op de voorkant. Maar daarnaast heeft hij ook nog een spreuk waarmee hij uiteindelijk zeg, met Alpe d'Huez heeft bedwongen. Heeft hij aan de onderkant van het frame laten ingraveren. Eigenlijk allemaal hele leuke dingen en een hele unieke fiets. Het zal geen fiets worden die, denk ik, in een hele hoge productie gaat opgenomen worden. Waardoor het eigenlijk ook alleraardigst blijft om het een hele unieke fiets te blijven. Dus als je koper bent van deze fiets, heb je echt een unieke fiets. Is het een hoge prijs die ervoor betaald moet worden? Ja, over prijzen moeten we toch met Peter Winne zelf onderhandelen. En dat hebben we dus gedaan. Ja, je kunt hem zo duur maken als je wil. Hè? Het ligt eraan wat voor onderdelen groepen en wat voor wielset als je erin zet. Hoe meer gepimpt, hoe hoger de prijs. En dus lijkt ons deze eerste fiets, het prototype, een mooi object voor de veiling van de Lions Club. Wie biedt? Vorig jaar was de eerste editie van het Kinderliedjesfestival van de Hazekeutel en de Pielhaas. Door het succes komt er dit jaar een vervolg. Kinderen kunnen zich tot 5 oktober inschrijven. Dit kan alleen, met een groepje of met bijvoorbeeld een klas. Het maakt niet uit of de jonge artiest in Venray of in een van de kerkdorpen woont. De commissie zorgt voor een aantal liedjes waaruit gekozen kan worden. Zelf een liedje schrijven mag ook. Afhankelijk van de leeftijd worden de winnaars van de eerste kindercd ingeschreven voor het Kindervastelovensconcours of het Tienervastelovensconcours.
Alle scholen worden aangeschreven, maar zelf inschrijven kan ook. Freek Tona uit Leunen speelt vanavond met voetbalclub Achilles 29 uit Groesbeek tegen PSV. Zij komen elkaar tegen in de tweede ronde van het bekerduel. Freek kijkt al enkele dagen wat gespannen uit naar de wedstrijd. Er zijn heel wat mensen vanuit de buurt die komen kijken. Heel veel collega's, vrienden, bekenden. Dus het is wel anders dan een normale competitiewedstrijd. Waarbij je zondagsmorgens opstaat en denkt van vandaag gaan we lekker voetballen. Maar nu ben je er toch al een aantal dagen mee bezig. De afgelopen dagen zijn er wel amateurs geweest die van profclubs hebben gewonnen in de tweede ronde van de beker. Verschil echter met de wedstrijd van Achilles 29 is dat PSV geen ploeg in de Jupiler League is. Ja, dit is toch de top van de eredivisie, dus ik denk dat het een heel lastig verhaal wordt. Maar het is voor de club en voor ons belangrijk dat we er gewoon een hele leuke en mooie wedstrijd van maken. Hebben jullie nog een bepaalde tactiek waar jullie mee denken PSV te overwinnen? Nou, daar hebben we het afgelopen dinsdag op de training nog niet over gehad. Maar daar zullen we vanmiddag in de voorbereiding uitgebreid over hebben. En dan zal de trainer bepalen welke tactiek we gaan kiezen. Mis je Venray? Nee, momenteel nog niet. Ik heb het goed naar mijn zin bij Achilles. Ik speel alles en tot nu toe gaat het ook erg goed. Dus tot nu toe nog niet, maar misschien dadelijk als het wat minder gaat... dat ik dan wat heimwee krijg. Maar op dit moment heb ik het heel goed naar mijn zin in Groesbeek. Zo'n 4000 supporters van Achilles 29 staan vanavond langs het veld. De wedstrijd wordt op dit moment live uitgezonden via Eredivisie Live. Tot zover het nieuws. We gaan over naar het weer. Morgen is het meestal bewolkt. Er zijn opklaringen, maar ook veel stapelwolken. Er valt een enkele bui en meestal is het droog. De maximumtemperatuur is 17 graden. Zaterdag wordt het 16 graden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.